Dit is de mooie rode brievenbus Gedachten aan Zee. Ieder seizoen van april tot november hangen we hem aan het eind van de Zuiderpier. En iedereen die daar langs loopt, er staan heel vaak mensen een beetje na te denken, te turen of ze de eilanden kunnen zien. En het idee is, schrijf je gedachten op en doe hem in een bus. Ik ben weer heel erg benieuwd wat we dit seizoen weer gaan vangen aan mooie post van Hardingers, van dagjesmensen, van passanten die op dat plekje weer de mooiste tekeningen, gedichten, briefjes posten, waar ik heel erg blij van word als ik ze weer mag lezen. Dit is een hele tippel. Ja, het is bijna 1,5 kilometer de pier. Maar dan wist ik haast aan het einde van de road. Ja, zo voelt het ook. Ja. En dat was ook het hele idee van de plek met de zeepost. En als het helder weer is, dan zie je prachtig Vlieland, de Schelling. En dan heb je zin in de vakantie. En het is een feestje wat er allemaal in de bus komt. Van bierveeltjes tot de achterkant van de bootticket, van een museumkaart, een servetje, briefpapier. En soms iets heel moois thuis geschreven, denk ik. En dan komen ze hier en dan brengen ze dat. Ja, prachtig. Dit is de oogst van 3 maanden post Gedachten aan Zee. Er was een tekenaar die 1 jaar lang, iedere dag, een tekening in de bus deed. Wat een mysterie. Dat was een half jaar lang een mysterie. Iedereen die ik op de pier tegenkwam, dacht ik, is dat hem of is dat hem niet? De anonieme tekenaar. Het was stormachtig weer en ik keek zo over de muur bij de brievenbus naar beneden en zag ik iemand zitten met een hoedje en die was wat aan het tekenen. En toen dacht ik, nou heb ik je, dit is hem. Hij klopte op zijn schouder en ik zei, ben jij de anonieme tekenaar? Of de kunstenaar, zei ik. En toen zei hij, mevrouw, ik ben geen kunstenaar, ik hou van deze plek en ik hou van tekenen. Ja, 1, 2... Dag lief, voor altijd op Skilge. En als mijn tijd is gekomen, kunnen we weer samen dromen. Dag lief. Dus heel veel briefjes van iemand missen ook. Een afscheid. Iets moois over de plek. De zee ebt, de zee vloedt. De zee doet wat de zee doen moet. Het is heel poëtisch allegaar. Het is heel poëtisch. En toen ik hem ophing 2 jaar terug, dacht ik, Harlingen, dat worden pittige verhalen, maar eigenlijk zijn het alleen maar hele mooie, lieve versjes. Ja. Ja, en ook wel eens een flauwe hoor. Van, we hadden net kibbeling met saus en die was heel erg lekker. De gedachten die kunnen je voortwaaien in de wind, want het waait een storm. Maar ze kunnen zich opschroeven en in een bus doen. Ja, het is eigenlijk een soort zeepost, hè? Flessenpost, een beetje dat idee, maar dan in een bus. Vroeger liep ik hier vaak met mijn vader. Mijn vader was visser. En dan keken we in de verte naar de schepen die in en uitvoeren. Ik mis mijn vader. Wat was het toch een prachtige tijd vroeger. Het maakt het een soort lassie meestal. Ja, klopt. Ja, en dat doet de plek en dat vond ik wel mooi, want ik dacht, het is misschien wat apart, ben ik nou de enige die dat zo'n mooie plek vindt. Maar alle briefjes die er binnenkomen gaan over die plek. Dus ik ben niet de enige.